liedermaking van Brakel en Lierde in één keer zijn nagekomen. Misschien dat je nu de voorloper bent op dat gebied. Een collega van Lierde, ik zal hem straks de gelegenheid geven om daarop te antwoorden. Maar in ieder geval, in naam van ons allemaal, zou ik u willen danken voor de voorbije 16 jaar. Zoals al zo vaak gezegd is, het is absoluut geen eindpunt. Het is een nieuwe start, ook voor ons in Brakel. Wij kijken met veel verwachting uit naar uw opvolger. En ik ben zeker dat men in Oudenaarde zeer tevreden is met het doorgift. Bedankt van ons allemaal. Ik ben zeker dat we elkaar in Brakel afzetten. En dan geef ik nu graag het woord aan de burgemeester van Lierde, Jurgen Soep. Beste mensen, meneer de vicepremier, ik hoor daarnet dat Lierde nog altijd de meest begeerde bruid is van de Vlaamse Ardennen. Ik kan u verzekeren, wij genieten voorlopig nog van ons vrijgezellenbestaan. Beste mensen, ik heb samen met u vandaag kunnen genieten van datgene wat voorbereid is door heel veel mensen. Ik denk dat de parochieploegen, de mensen van de kerkfabrieken, van het centrale kerkbestuur, dat zij prachtig werk hebben geleverd om vandaag een dag van danken te maken. En ik heb die dankbaarheid ook gevoeld in de viering. Ik ben daar blij om. En ik wil ook Luc in persoonlijke naam en in naam van het gemeentebestuur ook danken voor datgene wat hij heeft neergezet. Vanuit Brakel naar Lierde komen, ook aanwezig zijn in Lierde en bezig zijn ook met datgene wat de toekomst ons brengt. Want vandaag kijken we terug naar het verleden. Eigenlijk bestond iets wat zoveel jaren heeft bestaan, maar we kijken ook volop naar de toekomst. En we kijken volop naar de toekomst van een nieuw project dat door veel mensen zal worden gedragen. Ik stel vast dat er binnenkort, u vertrekt niet alleen, maar ik heb vernomen dat er 2 mensen die voorgaan vertrekken. Wij kijken uit natuurlijk naar diegene die zal komen, maar 2 mensen vervangen door 1 persoon, dat zal niet evident zijn. Dus het zal enkel lukken wanneer dat het project door vele mensen zal gedragen worden. En ik zie hier heel veel mensen die daar graag mee samen hun schouders ondersteunen. Ik wil ook het gemeentebestuur van Brakel bedanken voor een gastvrijheid om het kleine hier te ontvangen. En ik moet zeggen, we kunnen samen nog genieten van een mooie dag. Ik wens u ook nog een mooie verderzetting van uw activiteiten binnen de kerk. En ik ben er zeker van dat dat gaat lukken. Beste mensen, bedankt.